Drie zussen. Ik moet met Jan en de kinderen in Portugal gaan wonen. Strijden om de erfenis. Het is ook van mij, hoor. Ik heb wel 5 kinderen op te voeden, hoor. Oh, ik heb jou toch niet gevraagd om buiten je 15 foster parents kinderen ook nog de halve derde wereld te adopteren? Laten we 1 ding afspreken. We geven Paraiso niet op. Nooit. Maar degene die hem krijgt, is een broer. Van wie niemand dacht dat hij ooit zou trouwen. Met wie? Met Brooke. Bo. Bo wie? Een enig meisje. Een meisje? Hé. Hey. Nu. We zijn het kwijt. Wat een kutstreek. Zullen ze alles doen? Hij zet Hugo op. Om de bruiloft te verhinderen. We moeten er gewoon verdrinken. Dat is voor iedereen beter. Ja, laten we moord gaan plegen. Briljant idee. We zullen het maar zeggen zoals het is. Nino, die is van de verkeerde kant. Mag ik even praten? Geen licht. Heb ik het weer verkeerd gezegd? Laat je niet op je kop zitten door mijn zussen, hè? Misschien is ze wel bi, maar bang. Kijk, ik weet niet of het u wat uitmaakt. We zagen er heel gelukkig uit. Misschien denkt u wel, wat heb ik ermee te maken als die twee willen trouwen? Dan is het uw vraag bij trouwen. Wat maakt het uit? 1 op de 3 huwelijken, dat stand sowieso. Nee, natuurlijk. Deze lente. Presenteert RCV. Zus en zo. De beste komedie van het jaar. Een komedie over familie, liefde en andere ongemakken. Hey, ik ben echt niet van plan om met jou naar bed te gaan, hoor, als je dat soms denkt. Oh, dat was anders wel de bedoeling. Ja, denk je dat ik hier van ballon zit of zo? Zus en zo.